Job Cohen luchtte van de middag op een persconferentie zien opstappen tap. Daar joeg hij als reden dat hij er net in slag is om in de Haagse politiek voldoende bij te dragen aan een fatsoenlijke maatschappij. Voor zijn nieuwste adviseur Jacques Monas wie het net helemaal een verrassing, maar toch wel een skok. Nou, dan krijg je toch een brok van in je keel. Want je weet dat het heel moeilijk is. Ik ben er natuurlijk ook zelf bij geweest. Als je dan het bericht hoort, dan is het opeens ook heel definitief. En dan is het gewoon voor iedereen de fractie gewoon ook wel weer de treurnis dat het niet gelukt is. Wie het veel een verrassing? Nou, ik kan wel stellen, ja. Ik heb de telefoon in de auto lezen, ik kom ongeveer uren later weer om. Er zit zonnetje een oproep mist. Ik denk, nou en dus ik ben echt zeer verrast. En waarom weer net een verrassing? Nou ja, omdat er natuurlijk veel kritiek was. En helaas is er in de media het afgelopen weekend zijn er ook weer allemaal berichten naar buiten gekomen. Dus dat gooit toch weer wat olie op het vuur. Er was natuurlijk veel kritiek op hem. En het was natuurlijk hartstikke goed hoe hij daarmee om wist te gaan. Hè? Ook dat andere was al lang opgestapt. Maar kennelijk heeft hij nu toch dit weekend de conclusie getrokken dat het zo niet lang gaat. Vind je ervan? Ja, ik ben heel erg een Job-fan. Dus ik baal er heel erg van. Maar hoe viel dat dan voor jou als adviseur? Nou ja, nogmaals, ik denk dat het voor mij niet anders zal voelen als voor ieder ander. Ik heb Job dingen geadviseerd. Wat hij daarmee gedaan heeft, dat laat ik tussen Job en mij en de rest van de fractie. Job heeft zijn conclusies getrokken dat het voor hem beter is om nu plaats te maken voor een ander. En wat dat betreft, politiek is net voetbal. Als het op een gegeven moment niet meer gaat met een team, dan moet er een nieuwe aanvoerder komen. Waarom vind je het zo jammer? Nou, zo'n man als Job Cohen is een man van mijn hart. Een mees wat werkelijk hartstikke doogt. Vreselijk aardig is. Zijn doorstaan altijd diepen. Het weer de eerste fractievoorzitter was gewoon heel makkelijk naar binnen kon trainen. Ja, ik denk dat het absoluut een uitstekende bestuurder. Alleen dat is heel iets anders dan een oppositieleider. En de Haagse politiek is ook iets heel anders dan de Amsterdamse politiek of de Leeuwardense politiek. En er zijn weinig mensen die zich dat beseffen, maar het gaat er veel harder aan toe. Het is gewoon de eredivisie van de politiek. En daar moet je heel goed op voorbereid zijn. Morgen wordt praten over de opvolging van Cohen als partijleider.